Yo, kijkers van Online Games, van hartelijk welkom terug bij een gloednieuwe aflevering van Resonance Stacked. We gaan weer lekker verder waar we uiteraard de vorige keer waren gebleven, dus dat komt helemaal goed. Ondertussen ben jij aan het rammen, kan ik mensen vinden? Nee. Yo, hier naartoe. En jou ook. Hier zo even naartoe. Voor de rest gaat het redelijk goed. We hebben natuurlijk ook nog wat programma's staan. Moet ik even gaan kijken. Hoger begon tegen de... Ik denk dat het is hem. We hebben een sessie vertoond. Maar hij zit voor 60%, dus ik denk niet dat hij het gaat lukken. 60. Dus dan moet hij, ja... Je weet het nooit, hè. Meestal is het, moeten ze twee keer. Hebben ze maximaal kans om twee keer op hoger beroep te gaan. Dus we zijn heel benieuwd. We gaan dus trouwens, professor Nice, hij komt niet maar vier keer, maar drie keer in de week. Dus dat is genoeg. We gaan dus in ieder geval hier gaan we dus eraan bouwen. Hoe zit het met de waterleidingen? Dat is er doorheen gekomen. Alleen ik moet denk ik toch... Misschien een grote leiding hier... echt doorheen trekken. Dus ik ga dus ook heel even doen. Kijk, dan kunnen we die kleine leidingen even... hier zo doorheen zetten. Zijn daar zijn ze nog mee bezig. We hebben nog iets voor 1000, dus dan wil ik gaan kijken hoe we dit het beste gaan aanpakken. Wat is het? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, dus hij zou hier met een witte muur moeten komen. Hier in. Deze kan natuurlijk ook, maar dan maken we ook heel even een deur aan deze kant. En dan kunnen ze die muur mooi bouwen. Voor de rest kunnen ze hier erin en eruit. Dus we gaan proberen om dit hele stuk voor vandaag misschien eerlijk gezegd te doen. Want we hebben nog ofte nog 2 weken te gaan. Dus we moeten dit hier ook alle cellen nog misschien gaan bouwen. Dus ja, misschien had ik het, ja. We zullen zien of we het gaan redden. Maar dit stuk, die cellen, dat staat er ook wel zo. Het is gewoon kopiëren, plakken en klaar. En dit staat ook eigenlijk zo. Probleem is, ik heb nooit echt geld. Okay, hoeveel is deze? 1,
kunnen we zo even fixen. Zes, zeven, acht, negen, tien, elf, twaalf, dertien. Dat zijn vergat van 13. Oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hij zou dus hier zo moeten komen. We hebben hier natuurlijk van alles, maar aangezien dit zo is, wil ik eerlijk zeggen, zien dit hele stuk een tijdelijke cel. Dat we gewoon zo de kamers doen. Kan natuurlijk ook, hè. Ah, misschien niet. Misschien moeten we die deur verwijderen. Ik zag slopen net. Hier, en dan moeten we heel even kijken hoe we dat gaan doen. Of bezoek anders zo en dan hier een gangje maar met bezoek en dan hier van alle andere dingen. Dus dat dit gewoon bezoek wordt. Zal ook kunnen. Goed. Dus dat ziet er perfect uit. Wat natuurlijk wel zo is, is dat ik hier helemaal geen logistiek heb gedaan. We hebben een aantal kamers waar gevangenis daarin kunnen kijken, zoals hier. Dus als we hier nou even deze doen, dan ik weet niet of dat werkt. Maar we zullen het zien. Oké. Okay. Natuurlijk er wel een deur erin, of niet? Ja. Is er nou hier gewoon een witte muur? Van wat? Hadden we net niet. Fuck die dan. De luchtplaats, daar moeten ook allemaal spullen erin, maar dat komt allemaal nog goed. Ik heb nu wel weer 2000. Wat is maximaal? Is dus 3. Hoeveel moet die kleiner eigenlijk officieel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Officieel wel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Als we dus hier
Muur inzetten. 1, 2, 3. En dan uiteraard hier ook. En dan die zo. En dan kunnen we hier ook van alles nog neer gaan zetten. Zoveel geld heb ik nog niet meer. €50.000 komt aan. Wat is het bedrag wel krijg? 50.000, oké. Okay. Die zijn dus officieel klaar. Dus dan ga ik heel even patrouilles. Hier gewoon een bewaker. Oké, dan moeten we even kijken hoe ik dat hier heb gedaan. Ik heb hier. Twee bewakers. Gaan we dat doen? Twee bewakers. Eén gewapend en één hondenpatrouille. Oké. Okay. Bewaker. Bewaker. Een gewapende bewaker en een hondenpatrouille. Er zit eigenlijk 1, 2, 4 man. Hier maar 3, hier maar 2. Hier met 5 en dan zijn ze hier met 4 man. Dat is genoeg. En ik moet meer 100 patrouilles hebben. Beveiliging secure dit hier. Voor de maximale beveiliging. Maximale beveiliging. Maximale beveiliging. En dit is dus voor iedereen. Of ja. Ja, nu vooral wel, want hier zit niks. Hier komt sowieso een deur, daar moeten we nog gaan kijken. Waterleiding, daar zijn ze mee bezig. Oké. Okay. Weet je, moet dat op 2 of samen 3 doen? Ja, die is wel wat een grotere deur, dat is wel weer een dingetje. We zitten dus nu in de midden. Nou oké, okay, maakt niet zoveel uit. Die muur die staat er nu, die maakt niet zoveel uit. Bijna komen ze binnen.
2768. Oké. Okay. Nou. Ik ga wel in ieder geval, nu dat we toch hier zo zijn. Ja, ik wel. De muur erin zetten. Zullen we dan deze toch 4 doen? Doe ik het er zo. Met 3. En dan kunnen we de verdeling gaan maken. Shit. Wij moesten een deur hier nog in hebben, toch? Ja. Heel stom. Want dan moet dadelijk hier een deur erin komen. En dan is dit goed. Dus die muren die gaan we even slopen. En dan gaan we daar de kamers van maken. Kamers moet ik echt maken. 1, 2, 3, 4, 5. Dit wordt ding en dan wordt het 1, 2, 3. Ja, dan worden bepaalde kamers worden wat groter. Dat maakt denk ik niet zoveel uit. Gebeurt, laten we dus de kamers gaan maken. Oké. Okay. Laten we beginnen met een winkel. Winkel. Ja, misschien is het een beter een schoonmaakkamer, dan gaan we de winkel iets groter maken. Dan wordt dat dit. We hadden eigenlijk 3. Ja. Dit is de tijdelijke cel. Winkel, schoonmaak, ver. Dan hebben we alleen nog groepsruimte nodig. En kapel. Groepsruimte en kapel hebben we nog nodig. Dan wordt dit wel grotere kamers, maar oké. Okay. Groepsruimte hier, kapel daar. Dan gaan we wel de deuren erin zetten. Winkel hier. Die daar.
opschatten. Pijl. Dit wordt het ding. En hier worden we dus. Dit zo goed. Gaan we vast, ja, we moeten hem wel laten doorspoelen gewoon. Dit wordt. Bezoek. Bezoek. Dit wordt dus de Zoomkast. Die komt dus hier. Tijdelijke cel hier. Werkplaats, die komt dus hier terecht. Het lijkt mij best als we dat morgen allemaal gaan inrichten. Hier komt de winkel. Moet natuurlijk ook de vloeren doen, maar dat komt nog allemaal. Groepsruimte, dat komt hier. Kapel hier zo. Wel als de game. Ah, dat het dan heel langzaam gaat. En dit wordt klaslokaal. Oké, okay. Dat is gebeurd. Dan gaat dit natuurlijk de was worden. Dit gaat weg. Ik denk trouwens dat we de bedden. Nee, niet dat doen. Ik moet ze verwijderen. Of zullen we eerst even ditzelfde blok? Doorzoek eerst ditzelfde blok maar.
doorzoek eerst dit cellenblok maar eens eerst even. En hebben we dat gedaan. We kunnen dat verwijderen en hier dat gaat oude nog wel komen. Wat wel zo is dat we meer stroom moeten aanleggen. Kijk, want dat is dus wel een dingetje. Die stroom nog iets meer, want de deuren die staan, alleen die moeten daar bepaalde dingen dan nog erin. Komt ook nog goed. Is iedereen daar werkt bijna. Er zit er eentje op 80%, Edwin Langeveld, dus die is gezaakt, dus die moet nog een keer gaan komen. Laten we even kijken wat jij hebt uitgevreten, vriend. Veroordeeld tot 224 jaar, nou hoeveel procent zit die? 53, oeh. Moord, marteling, gewapen, overval, gewapen, overval, nou. Hij heeft behoorlijk wat dingetjes gedaan. Dus hij is wel gevaarlijk. Wat heeft hij gedaan dan? 100. Kijk, die hadden we dus al voor 6 dagen. Ja, ik ben die 57. We zijn het valt allemaal wel bij hem mee. Maar waar is. Bezoek, hij zit 4 dagen hier. Dus van 4, kijk, 80%. Dus als hij nog één keer dit gaat doen, dan is hij sowieso gezag en dan kan hij de stoel gaan gebruiken. Oké, die zijn gedaan. Kijk, als ik het zo doe, dan. Helemaal goed. We moeten echt alles gaan verwijderen. Die gaan we niet meer gebruiken. Zo hoef ik dadelijk alleen maar nog. Alles, ja, alles is gedaan. Dan kunnen we die hele. Verwijderd worden.
kunnen die bedden natuurlijk gaan gebruiken voor de cellen. Kijk. Nu gaat de capsuliteit omlaag. Zoals je natuurlijk kunt zien. ...368. En hier, wat is dus de... ...dingen? 83, 105, 19, 6, 4, 6. Hier maar... ...printen, had ik er toch veel meer moeten doen. Dat is iets voor de volgende keer. Ik ga het hier eens belaten, jongens. Wij zien elkaar morgen en dan gaan we morgen... Hiermee verder. Ze zijn bezig met de stroom. Het komt binnen, dus dat komt helemaal goed. Wij zien elkaar uiteraard natuurlijk de volgende keer weer terug. En dat is gewoon weer morgen. Goed, kijkers. Bedankt voor het kijken, bedankt voor het liken. En tot morgen dan weer, jongens. Mazzel!